In de nacht van zondag op maandag is door Van Dalen een spoor van vernieling achtergelaten op de Roosendaalse straat. Meer dan 30 auto's zijn opzettelijk beschadigd en liepen deuken of kapotte spiegels op. Op Facebook meldt de politie dat er 2 verdachten aan zijn gehouden. Verder wil de politie met alle gedupeerden spreken en verzoeken zij contact op te nemen met hen als uw auto beschadigd is.